In het algemeen, wat we net ook al zagen, zijn onze inwoners vrij grootverbruikers. Mensen gebruiken over het algemeen veel media. Er wordt veel radio geluisterd. Kranten, meestal lezen mensen wel meerdere kranten. Dan is er nog heel veel gaande aan discussie en nieuws via de social media, et cetera, et cetera. Je ziet het ook in het overzichtje. Dat verandert best regelmatig, dus dit kunnen ook zomaar weer oude cijfers zijn van die aantallen, want er komt weer een radiostation bij of een internet of een website erbij of gaat er weer af. Kenmerkend is dat we op onze eilanden alleen maar commerciële media hebben, dus we hebben geen publieke omroep, we hebben ook er niet iets wat heet community media, dus dat zijn hele kleinschalige dingen, dat valt ook wel mee. Dus het zijn vooral commerciële media. En op de grotere eilanden zie je vooral veel eigen media en veel dat radio belangrijk is. En op de kleinere eilanden zie je wat minder eigen media. Je ziet dat er mee wordt gelift op de zustereilanden. En dat gebruik van social media nog een belangrijke rol heeft dan op die grotere eilanden. Vaak zijn het eenmansorganisaties. Waar één persoon meerdere rollen vervult. Dus en eigenaar, en reporter, en geluidsman, et cetera. En je ziet enkele wat grotere Caribische redacties die voor de 6 eilanden werken. Komen ze ook nog weer op. Als je nu gaat kijken naar het ontwikkelen van media. Dat is de vraag die aan mij werd gesteld door RCN. Van, goh Renske, wat moeten we nou doen? Er is wellicht wat geld beschikbaar, maar hoe ga je zo'n traject nou aan? Sorry, door OCW. Sorry, ja, ik moet specifieker zijn. In Curaçao en Aruba is er al het een en ander gedaan met funding van UNESCO. Daar hebben we dit type traject ook gedaan. Ook met Glenn die erbij betrokken was vanuit de Universiteit van Aruba. In Sint Maarten was de nood heel erg hoog na de orkaan. Is daar ook geld voor ingezameld en naartoe gegaan. Het is best wel lastig geweest om daar iets te implementeren. En voor de BES is er dus vanuit OCW de vraag gesteld van oké, hoe gaan we dat nou doen? En eigenlijk zijn we dus nu de eerste fase aan het doen waarbij we hebben verkend van oké, wat zijn de behoeften van de journalisten zelf? Waar liggen de wensen, aan wat voor opleiding, aan wat voor support is er nodig om dit verder te brengen. En vooral ook aan de toekomst te werken.